We zijn er weer met Rondje Regio met vandaag. Limburg Leinert reist door Europa. NWC toptoernooi in Maasbree. Maar we gaan eerst naar de Olympische atleet schoonspringen Inge Jansen. Schoonspringster Inge Jansen uit Maasbracht is bij de Olympische Spelen in Tokio als eerste Nederlander ooit als vijfde geëindigd in de finale van de 3 meter plank. ML5 bezocht haar in haar huidige woonplaats Eindhoven. Ik ben hier begonnen toen ik 12 was. Voor die tijd heb ik geturnd en op een gegeven moment vond ik turnen niet meer leuk. En toen zei mijn fysio, je moet maar eens een keer gaan kijken bij het schoonspringen of trampolinespringen. Aangezien ik goed was in de salto's maken. En toen ben ik met mijn ouders hier naartoe gereden en heb ik 1 training gedaan. En toen zei ik al, ik vind het helemaal fantastisch. Toen ben ik bij PSV begonnen. En na een paar maanden is de Nederlandse bondscoach naar mijn ouders toegestapt en heeft gezegd, jouw dochter heeft veel talent en ik wil haar graag gaan trainen. Toen ben ik al meteen bij het Nederlands team begonnen met trainen. Eigenlijk ben ik dan nooit meer uitgegaan. Nou 27 en nog steeds bij het Nederlands team. Wat moet je ervoor kunnen om goed te kunnen schoonspringen? Schoonspringen is een sport waar je veel kracht bij nodig hebt. Je moet daar heel lenig voor zijn. Je moet heel je lichaam goed onder controle hebben, explosief zijn. Dus er komen best wel veel factoren bij kijken. Het ziet er heel mooi uit, maar het is een hele krachtige sport. Dus je hebt ook zeker wel echt je kracht nodig. Ja. Dus je leert niet alleen om mooi naar beneden te springen, hè? Maar je krijgt heel veel soorten trainingen. Ja, onze trainingen zijn verdeeld tussen krachttraining, droogtraining en watertraining. We hebben 3 keer in de week krachttraining en dan zijn we ook echt met zware kilo's aan het squatten. Dus echt rond de 100 kilo zijn we wel aan het squatten. En dan heb je droogtrainings waar we onze warming-up doen en dan doen we ook veel salto's op matten, een beetje zoals turnen. En dan de andere procent, dat is echt dat we in het water onze sprongen aan het trainen zijn. Dus het is echt wel goed verdeeld. Ja. Nou zien we allemaal heel erg mooie, ik zou het bijna kunstjes willen noemen. Die bedenk je waarschijnlijk niet zelf. Die zijn, zeker als je voor het Olympisch goud gaat, dan zal het wel al van tevoren bedacht zijn, dat moet je kunnen, dat moet je laten zien. Werkt dat zo? Alle sprongen, we hebben natuurlijk 5 sprongen die we moeten doen. En er zijn allemaal verschillende richtingen. Je wilt natuurlijk het hoogst haalbare doen, dus je gaat gewoon proberen hoe moeilijk je kan. Voor de vrouwen is dat meestal alle richtingen 2,5 gehoekte en voorwaarts meestal 3,5. Dus het is eigenlijk wel al een beetje bepaald met wat je kan doen. Alleen als je een hele explosieve vrouw bent, kan je natuurlijk wel wat extra's doen. Maar dat ligt maar net aan wat jouw eigen lijf aan kan. Maar in principe is het wel dat alle vrouwen enigszins dezelfde sprongen doen. Ja. Je hebt de 5e plaats bereikt in de finale. Dat was voor jou heel bijzonder. De meesten gaan voor het goud. Misschien ga je er uiteindelijk ook wel een keer voor. Maar voor jou was dit al heel erg veel. Het straalde ook van je af. Waarom was dat voor jou zo bijzonder? Een 5e plek is nog nooit gehaald in Nederland op Olympische Spelen. Dus daar was ik gewoon super trots op. Goud is gewoon eigenlijk niet te doen in onze sport. Dat moet er echt wel zoiets grandioos gebeuren om dat te bereiken. Dus voor mij was die 5e plek gewoon echt als een medaille aangezien. Het gewoon echt vrijwel onmogelijk is om Olympisch kampioen te worden. De Chinezen die staan gewoon echt ver aan top. Dus een 5e plek, dat voelde gewoon echt als een medaille voor mij. En natuurlijk wat pittigere jaren gehad met corona ook. En keihard voor getraind om hier te komen staan. En dan uiteindelijk een 5e plek behalen, dat was voor mij echt goud. Hoe was het in Japan? Ja goed, we weten het resultaat. Maar je hoort, zeker als je hier in Nederland zit, hoor je van alles. Hè, die corona speelde. Hoe heb je dat ervaren allemaal? Vanwege het corona op de Olympische Spelen viel het voor mij wel mee. Je bereidt je er natuurlijk op voor dat je je mondmasker elke keer opdoet, je handen moet ontsmetten en je weet dat het gewoon misschien een andere Spelen wordt. Maar ik had me er zodoende op ingesteld dat het voor mij eigenlijk alleen maar meeviel. Je bent er natuurlijk voor jezelf, dus je wilt graag goed presteren, dus je past gewoon goed op. En normaal gesproken, als je dan nog geen wedstrijden hebt, dan kan je naar andere wedstrijden kijken. Dat kon dus nu niet.
Dus toen ik vrij was, zat ik ook echt in mijn appartement. Omdat ik gewoon bij de mensen uit de buurt wou blijven. Omdat ik gewoon niet besmet wou worden. En we worden echt elke dag werden we getest. Dus, maar buiten alles is mijn ervaring absoluut niet minder vanwege het corona. Ja, we moesten gewoon opletten, maar daar zijn we uiteindelijk wel aan gewend na de afgelopen 2 jaar. Want hoeveel dagen ben je daar gebleven? Ik ben 14 dagen daar geweest. Want als je de laatste wedstrijd hebt gedaan, dan ga je ook naar huis. Hè? Ja, laatste wedstrijd, dan moet je binnen 48 uur word je naar huis gestuurd. Dus dat was wel heel jammer. Zo heb ik mijn teamgenootje niet kunnen aanmoedigen. Toen was ik helaas alweer thuis. Maar ja, helaas. Dat was wel heel jammer. Normaal gesproken blijf je dan wel gewoon daar. Ik hoorde op de radio ook nog wat gemopper over de kamers. Heb je dat ook zo ervaren? Ik hoorde je net zeggen dat je in een appartement zat, dus dat klinkt al beter. Nee, helemaal niet. Ik heb juist heel erg genoten. We hadden best wel een fijn groot appartement met een balkon. Dus ja, nee, ik heb het eigenlijk super goed ervaren. En natuurlijk de kartonnen bedden sliepen ook super goed. Dus nee, voor mij was het een hele prettige ervaring. En het eten? Ja, het eten is gigantisch. Je hebt 1 grote zaal met 2 verdiepingen waar je kan eten. Je hebt echt alle soorten keukens die er zijn. Dus vooral heel veel. Dus ja, je had heel veel keus. Nee, het eten was echt meer als prima. Dan zit jij vast aan een dieet omdat je deze sport beoefent? Nee, ik heb geen dieet. Je moet natuurlijk altijd goed op je voeding letten. Maar ik heb het geluk dat ik gewoon heel erg hou van gezond eten. Dus nee, ik heb in principe geen dieet. Maar natuurlijk als topsporter moet je wel goed opletten dat je genoeg eiwitten binnenkrijgt, koolhydraten binnenkrijgt. Dus uiteindelijk ben je wel veel bezig met je voeding. Al een bijzondere ervaring. Was het voor jou de eerste keer dat je meedeed? Ja, het was de eerste keer dat ik meedeed. En ja, het was echt de meest mooie ervaring die ik ooit in mijn leven tot nu toe heb mee mogen maken. En ik hoop nog meer van dit soort momenten te creëren. Maar het was wel echt het mooiste wat ik ooit heb gezien. Ja. En waar ga je nu aan werken? Nou, mijn wedstrijden beginnen gewoon weer binnenkort. Dus ja, daar gaan we gewoon weer mee aan de slag. Dus gewoon weer lekker trainen en dan gaan we zien waar het ons brengt. En in haar vroegere woonplaats Maasbracht werd ze gehuldigd door een trotse burgemeester Strauss. Weinig publiek vanwege de coronabeperkingen. Maar zaterdag vond toch het NVC Top onder 12 toernooi plaats. Dit jaar, ook vanwege corona, een eendagstoernooi. En alleen maar met teams uit eigen land. Helaas hebben we moeten besluiten om de internationale deelnemers zoals Chelsea, Arsenal, Genk, Mönchengladbach hebben we moeten afzeggen. Ook om de internationale reisbeperkingen te beperken. En verder zijn we vandaag naar een nationaal toernooi gegaan met alleen maar de Nederlandse top onder 12 ploegen. En is het helaas in plaats van 2 dagen een eendaags evenement geworden. Waarbij we eigenlijk de focus toch hebben op de nationale top, zeg maar. Maar net als voorgaande edities werd ook dit jaar gestreden om de prijzen. En ook deed een team met spelers van MVC 19 mee. Voor deze jongens gewoon een prachtige ervaring om het vandaag op te gaan nemen tegen Ajax, Feyenoord, PSV, etc. Uniek is ook dat we dit jaar voor de eerste keer een meisje deelneemt. Na 15 jaar een eerste meisje dat deelneemt, ja, dan zien we uit dat ook zij een prachtige dag gaat hebben. Heb je er een beetje zin in, Jara? Ja. Het is wel bijzonder, want je bent het eerste meisje, toch? Ja. Hoe kijk je ernaar? Maakt niet zoveel uit. En hoe is het nou om een meisje in een team te hebben? Maakt dat nog anders? Nee, maakt niks anders. Nee? Ja, ze is ook een mens, dus ik kan goed voetballen. Het team van MVC 19 behaalde een 14e plek nadat het in de laatste wedstrijd met strafschoppen verloor van Sparta Rotterdam. Waar het team uit Maasbree in de pool geen wedstrijden won, werd in de kruisfinale met 3-1 gewonnen van Vitesse. Maar meedoen was voor het team belangrijker dan... Winnen! En hebben jullie veel geoefend, veel getraind? Ja, 2 dagen en net nog. Ja, wij gaan natuurlijk gewoon alles winnen. En anders is het een mooie dag om... Ja, zeker. Ja, dat is de top van de Eredivisie. We beginnen zo meteen al gelijk met Ajax Feyenoord. Ja, dat is gewoon een prachtige wedstrijd met echt de top van Nederland.
En die openingswedstrijd was ook de wedstrijd voor de finale. Er moesten op de velden in Maasbree strafschoppen aan te pas komen om een winnaar te bepalen. Uiteindelijk won Feyenoord. Het is voor de Rotterdamse club de tweede keer in 12 deelnames dat ze de wisselbeker van het toernooi in ontvangst mochten nemen. Beste speler van het toernooi werd Shaggy Kwarte van Feyenoord en met 6 doelpunten werd Denzel Darko van Ajax benoemd tot topscorer. De prijs voor de beste keeper van het toernooi ging naar de nummer 1 van AZ, Jason Luca Duiker. Het team met spelers van NVC 19 ontving de Fairplayprijs. Deze bijzonder gekleurde auto's rijden hier nog in Panningen, maar binnen enkele dagen scheuren ze door de wegen van Oostenrijk, Slovenië en Kroatië. Maanden sleutelden deze jongeren aan hun auto's, waaronder deze variant op de Arriva-bus, de Limburg Liner. Gebaseerd op de bus die altijd op Panningen rijdt. Een beetje chauvinistisch misschien, maar ja, wij vonden het heel leuk. We nemen ook altijd op vakantie Limburgse vlag mee, alsof zeg maar een grondgebied veroveren. En dit keer zou die vlag meegaan naar Montenegro, waar de Garbage Run zou plaatsvinden. Een straatrally waar het niet gaat om snelheid of tijd, maar om creativiteit. Het zijn wel opvallende auto's, maar dat is inderdaad ook waar het eigenlijk om ging met de organisatie. Het doel van die organisatie is rijden met een auto met een dagwaarde van maximaal €500. En een bouwjaar van voor 2000, dus die auto moet 20 jaar oud zijn. Dat redt deze net, deze is van 99. En het gaat dan om de dagwaarde van de auto, maar als je kijkt wat er allemaal op en aan zit, dan is het natuurlijk uiteindelijk allemaal wel wat iets duurder. Maar je hebt er wel de grootste lol mee en daar gaat het ons om. Tijdens de run krijgen de deelnemers elke dag opdrachten waarmee je punten kunt scoren. En het team met de meeste punten aan het einde van de week wint. Ik heb eens eerder gehoord, er zijn opdrachten, het varieert van de gekste naar het simpelste. Dat je een stokbroek moet laten bakken van zo lang mogelijk. Ja, dan komen er mensen aan met een stokbroek van 2,5 meter of iets. Allemaal zo'n dingen. We zouden eigenlijk inderdaad met een auto of 300 gaan rijden. Een mooie roadtrip richting Montenegro en dan bij Kroatië de hele kustlijn afrijden. Dat kan helaas niet doorgaan in verband met de coronamaatregelen. Dus nu hebben we zelf alternatief gezocht. Om toch met z'n drieën een weekje weg te zijn met de auto's waar we dit jaar aan gewerkt hebben. En dan is de bedoeling dat het toch super mooi gaat worden, want het wordt toch een route van Duitsland, Oostenrijk, Slovenië. Dan gaan we naar Kroatië en vanaf Kroatië pakken we een boot naar Italië. Dus het wordt toch nog een hele mooie reis. We gaan dus niet de snelweg op en we gaan alleen maar B-wegen rijden, dus 80 wegen. Dus de mooie wegen ontdekken, de bergpassen rijden. Dus is ook super mooi, maar ik denk als je dan 5 dagen gereden hebt, dat je blij bent dat je een dag aan het Gardermeer kan liggen. En er ontstaan ook nog eens vriendschappen. Zo trof een team uit Blerik een groepje uit Panningen en sindsdien gaan ze samen met elkaar om. Ja, vorig jaar kwamen we in Winschoten in Groningen terecht. Ja, gewoon met 3 man opgegeven en verder niemand meegenomen. En op een gegeven moment zagen we die 3 jongens en we hoorden op de achtergrond al dat de Limburgse accent tevoorschijn kwam. Dus ja, zo hebben we elkaar ontmoet vorig jaar. Nee, vorig jaar waren we in Polen en in Tsjechië. Ja, ik noem het altijd maar het wilde oosten dan, om het zo maar te zeggen. Daar mag alles. Dus de politie stak zelf nog de duim, was wel langs kwamen. Hier is het allemaal wat strenger. Snel de grens over en rijden, kilometers maken. En dit was het Rondje Regio voor deze week. Bedankt voor het kijken, een goed weekend en tot volgende week.